Minder mensen als verwachten hebben we het mooi onder de Vuurtoren Trail op het Ameland. In oren naar de Hutterin-wedstrijd wie er de nederige gewage bij eilanders over het teruggaan van het evenement, nood het al coronageval in Friesland werd aanneemt. Ja, dat snap ik wel. Ik bedoel, het is natuurlijk een soort dorp en er komen allemaal mensen van heel Nederland hierheen. Dat is natuurlijk wel spannend. Natuurlijk, volgens mij is dit normaal een hele grote organisatie met veel deelnemers. En dat zie je ook bij de start. Er liggen nog heel veel nummers, dus heel veel mensen komen ook niet. Maar als je dat allemaal ziet, ja, dan denk ik dat hier normaal heel veel volk op afkomt. Aan de ene kant snap ik het wel, maar aan de andere kant al maar 1,5 meter afstand houden, dan doen we al volgens mij. Dus toch? Dan mag het goed komen. Een pad van de route wordt vernield. Maar het is net te sissen of dit het werk is van de chinstanders van de Hutterin-wedstrijd. Kijk, het zou kunnen zijn dat dat door iemand daar weggehaald is die denkt van hé, dit hoort hier niet te staan. Maar goed, dan, ja, dat laat ik dan in diegene over. Maar in principe is het wel heel verpand dat het er nu uit ligt op dit moment. Netjes in alle bezwieren vindt de burgemeester dat het teruggaan van de Vuurtoren Trail geen probleem opsmiet. Ik denk dat de organisatie zich keurig aan de afspraken gehouden hebben en ook de deelnemers keurig afstand gehouden hebben. Een mooie manier van starten. Om de 15 meter start er een nieuwe persoon. En op deze manier is het op dit mooie strand van Ameland keurig gespreid. Weet je, ik ben bijna soms voel ik me in verlegenheid gebracht dat ik zeg dat het goed gaat. Maar het gaat hartstikke goed. Ja, mensen luisteren hartstikke goed naar wat we ingezet hebben en hoe het draaiboek werkt voor de deelnemers waar ze zich aan moeten relateren. Dus ik kan niet anders zeggen, het gaat goed.